Mantelzorgers hebben het steeds zwaarder. Voor ouderen ligt eenzaamheid op de loer en die nare zedenzaak. We nemen het nieuws door van dag tot dag. Het is niet donker genoeg in Zeeland. Na 11 uur 's avonds brandt er nog onnodig veel licht bij bedrijven en winkels. Dat constateert de Zeeuwse Milieufederatie in een recente steekproef in 3 Zeeuwse gemeenten. Vaak wordt beveiliging als argument gebruikt om het licht aan te laten. Maar beveiligen kan ook op een andere manier. Een winkelstraat in de avonduren. De verlichting maakt het nog een beetje gezellig. En al doen sommige winkels na middernacht alle lichten uit, toch zijn er nog vele die de verlichting aanhouden. Je reinste energieverspilling. Want er zijn er maar weinig mensen op straat, zegt de Zeeuwse Milieufederatie. Bovendien is lichtvervuiling schadelijk. Trekvogels die raken bijvoorbeeld gedesoriënteerd, die kunnen het zuiden niet meer vinden. Voor mensen is het ook niet goed voor je natuurlijke bioritme. Wij moeten ook slapen. Als je constant maar omgeven wordt met licht, dan begrijpt je lichaam dat ook niet. Het kan slaapproblemen veroorzaken, maar ook op lange termijn gezondheidsproblemen veroorzaken. De ZMF onderzocht in een steekproef het lichtbeleid na 11 uur 's avonds van bedrijven in Goes, Terneuzen en Middelburg. De uitkomst is dat bij 68% van de gefotografeerde bedrijven het licht nog aanstond. Met het licht aan houd je boeven weg, is vaak de gedachte. Maar de ZMF ziet dat anders. Over de veiligheid is er volgens onderzoek gebleken dat dat niet altijd het geval is. Het licht aan staat niet gelijk aan dat het veiliger is of minder snel wordt ingebroken. Het tegendeel is zelfs soms bewezen dat het gebruik van sensoren veel meer zou kunnen helpen. Dus een pand is donker, het licht springt aan wanneer er iemand is die er niet hoort te zijn. Er zijn beveiligingsbedrijven die vinden dat er toch 's nachts veel licht moet zijn. Maar in een wereld waar bijna overal camera's staan, wint het gebruik van sensoren steeds meer terrein. Ze zitten ook in het lichtplan van deze autodealer in Goes, waar de verlichting met een app wordt aangestuurd. Dus als er een bewegingssensor in een pand aanwezig is en die registreert de beweging en die zorgt ervoor dat de verlichting aangaat, heb je ook dat als je indringers 's nachts in je pand hebt, dat de verlichting ook volle bak aangaat. Ja, wat indringers zeker afschrikt om dingen te doen die niet mogen. Behalve dat het veilig moet zijn, is er nog zoiets als reclame maken. Je pand of product in de picture zetten. Dat gebeurt hier ook, tot 11 uur 's avonds, maar zonder schreeuwerig licht. Wat je hier ziet eigenlijk is dat we verlichting hebben toegepast met een hele smalle gradenbundel. Waardoor enkel de gevel verlicht wordt en niet zozeer de omgeving. En waardoor eigenlijk dus het strooilicht zo minimaal is. Trekt de aandacht in die zin dat het pand en het product gezien wordt, maar niet de lampen zelf. Dus het is een hele eigenlijk opvallende verschijning. De ZMF gaat nu de bedrijven uit de steekproef benaderen om te kijken of hun verlichtingsplan verbeterd kan worden. Staatsbosbeheer adviseert wandelaars in de weekenden en de vakanties in eigen buurt de natuur in te trekken en niet massaal naar bijvoorbeeld de Kop van Schouwen te komen. Het afgelopen weekend was het daar volgens boswachters veel te druk. Ze krijgen bovendien veel commentaar van de bezoekers die zich niet aan de regels houden. Gelukkig reageerden de meeste mensen heel positief. Die hadden het gewoon niet door of beseften het niet of hadden de regels niet gelezen. Helaas zijn er ook een aantal die een wat grotere mond geven. En dat zijn we eigenlijk niet gewend. Het ging hier altijd best gezellig. Ik kon altijd heel goed mijn praatje houden over waarom en herten en zwangere herten en noem maar op. En we merken de laatste tijd dat mensen wat minder begrip tonen. Dag en nacht voor je ouders, partner of kind zorgen is mooi. Maar tegelijkertijd ook zwaar. Mantelzorgers doen het met liefde. Maar de wirwar aan regels in de zorg neemt steeds meer tijd in beslag. Tijd die ze als mantelzorger beter kunnen besteden. Betty en Dale Lefranc uit Kerkwerven hebben hun zorgplan inmiddels aardig op orde. Maar dat ging niet zonder slag of stoot. 3,5 jaar geleden kreeg Dale Lefranc door een gescheurde halsslagader een herseninfarct. Sindsdien ziet zijn leven en dat van zijn vrouw Betty er compleet anders uit. Maandag ga je naar het adviescentrum. Het adviescentrum is goed. Dinsdag zorgboerderij. Woensdag adviescentrum. Donderdag Erika. Erika is een persoonlijke begeleider van mij. Vrijdag. Is je vrije dag? Ja. Ja.
Sommigen groeien daar geleidelijk in en nou ja, ik ben dat van de een op de andere dag, word je dat. Ja, er wordt niet naar gevraagd of gedaan, dat ben je gewoon ineens. Betty had een fulltime baan als verkeersleider in de haven van Rotterdam. Die heeft ze opgezegd om voor Deel te zorgen. Iets waar Deel het moeilijk mee heeft. Ja, Deel wordt daar emotioneel van. Terwijl doorgaans, is het... Oh god, ik schiet er ook van vol. Ja. Het is zoals het is. En dan ga je kijken naar wat er wel kan. En dat vergt veel energie, dat vergt heel veel energie van mij. Maar ik denk nog meer van Deel. Je moet zich aanpassen de hele dag aan alle situaties. Naast de intensieve zorg voor Deel is er de papierwinkel. Een oerwoud van wetten en regels om die hulp te krijgen waar je als mantelzorger recht op hebt. Er gaat heel veel tijd en energie in zitten om uit te dokteren waar je moet zijn. Daarnaast, waar ik heel erg tegenaan ben gelopen, is de bureaucratie. Dus er zit verschrikkelijk veel papierwerk en administratie in heel die aanvragen. Er gaat veel tijd overheen. Een heel concreet voorbeeld van nu is dat we zijn nu overgegaan naar de wet langdurige zorg. Die is per 1 september dit jaar, dus 2020, is die geaccordeerd. Maar het is inmiddels november en het is nog steeds niet helemaal rond. Er zijn heel veel mantelzorgers en dat worden er denk ik alleen maar nog meer. Die hebben hulp nodig om een weg te vinden waar ze naartoe kunnen voor hulp. Maar als je de weg niet weet te vinden, weet je ook niet waar je moet zijn. In dat geval kan een mantelzorgmakelaar nuttig zijn. Zoals Jacqueline van de Kreken van Eva Regelt. Wij ondersteunen in de zorg. We zijn onafhankelijk. We zijn heel intensief bij een klant binnen. We zetten de zorg op poten. En we regelen indicaties of soms helpen we met bezwaarschriften. We helpen met persoonlijke zorgplannen maken. We ontlasten eigenlijk de mantelzorgers. Is dat geregeld, dan zijn wij weer weg. Jacqueline heeft een zoon met het syndroom van Down en weet hoe ingewikkeld regels soms zijn. Daarom is ze dit werk gaan doen. Als je het allemaal zelf uit moet zoeken, ja, dan zie je door de bomen het bos niet meer. En je wil natuurlijk je tijd zoveel mogelijk besteden aan de zorg. En toen dacht ik van nou, er moet iets zijn waardoor je daar andere mensen mee kunt helpen. Gemeenten hebben voor de Tweede Kamerverkiezingen in maart meer vrijwilligers nodig dan normaal. Daarom wordt er nu al nagedacht over de bezetting van de stembureaus. Er zijn extra mensen nodig om de coronamaatregels te handhaven. En sommige stemlocaties gaan meerdere dagen open. Zorgen zijn er nog niet. Ja, we hebben natuurlijk nog best wel ruime tijd voor 17 maart. Dus als gemeente Sluis zijn we daar op dit moment nog niet zo bezorgd over. We hebben het natuurlijk wel in de aandacht, maar omdat we zoveel lange tijd nog hebben, zeker 3 maanden ruim, hebben we gezegd van nou medio januari gaan we de balans opmaken en kijken hoe mensen daarin zitten. We gaan natuurlijk eerst polsen bij de huidige stembureauleden en dan gaan we kijken wat we eventueel nog nodig hebben. Wat zal schelen, 70-plussers kunnen per post stemmen vanwege corona. Ruim een half jaar na de brand in een schuur in Poortvliet heeft de politie iemand aangehouden. In de schuur bleek een ecstasy-lab te zitten. Daarvoor is nu een 67-jarige man uit Poortvliet gearresteerd. Het is niet de eigenaar van de schuur. Bij de brand kwamen bijna 30 schapen en geiten om het leven. Het gaat te vaak over geld en niet over welke zorg het kind nodig heeft. Dat zeggen de jeugdzorgorganisatie Juvent en gezondheidsinstelling Emergus over hoe de Zeeuwse gemeenten omgaan met de jeugdzorg. Volgens de twee organisaties gaat er nu te veel geld naar relatief lichte vormen van jeugdzorg. Nou, ik denk we moeten eigenlijk met elkaar uit die rat race van steeds maar weer de financiën op de korte termijn op orde hebben. Dat betekent ook dat hulpverleners veel in discussie zijn over de randvoorwaarden, maar eigenlijk met hulpverlening bezig moeten zijn. En dat baart mij grote zorgen. Ja, het gaat te vaak over het geld en te weinig over het kind. Klopt, dat is de kern van bij oproep zeg maar, om die discussie om te draaien. In Zeeland wonen 80.000 kinderen. 1 op de 10 van hen krijgt jeugdhulp. Dan heb je het dus over ruim 8.000 kinderen. De meeste van hen krijgen lichte vormen van therapie. Een klein deel heeft zware, complexe zorg nodig. En in het verdelen van het geld over die twee groepen zit volgens zorginstellingen de fout. Wij hebben het beeld dat er veel meer lichte zorg de jeugdhulp in komt de laatste jaren. En dat gaat ten koste van de zware jeugdhulp. En inmiddels zijn ook wel aanwijzingen naar voren dat dat beeld klopt. Maar dat moet nog wel goed onderbouwd worden en daar wordt onderzoek naar gedaan. Je zou ook kunnen zeggen van als je goed investeert in lichte vormen van jeugdhulp, dan komen er uiteindelijk minder zware
vallen bij de zware jeugdhulp terecht. Of zie ik het verkeerd? Ja, dat is een veronderstelling die eigenlijk ook aan de jeugdwet ten grondslag ligt. En voor een deel zou die kunnen kloppen, alleen de praktijk is anders. De vraag naar zware jeugdhulp neemt niet af. En de vraag naar totaal naar jeugdzorg neemt eerder toe. Dus blijkbaar klopt er iets niet in die aanname en moeten we dat vooral ook onderzoeken. Emergus behandelt 10 tot 15% van alle kinderen in de Zeeuwse jeugdzorg. Het gaat om zware behandelingen. Sommige kinderen willen niet langer leven. Ook hier is het pleidooi verder te kijken dan het geld. We moeten toe naar een situatie waarin we met elkaar meerjarig gaan kijken wat er nodig is voor die kinderen. Zodat we even de horizon wat verder weg kunnen leggen. Bij Emergus is de financiële situatie zo nijpend dat er gekeken wordt naar een reorganisatie op de afdeling kind en jeugd. Daar wil de instelling verder nog niks over kwijt. De automobilist die afgelopen zondag een voetganger in Vlissingen aanreed en daarna is doorgereden, heeft zich gemeld bij de politie. Het gaat om een 25-jarige man uit Spijkenisse. Hij zit nu vast en wordt verhoord. Het ongeluk gebeurde in de Van Dishoekstraat. Een voorbijganger vond het slachtoffer, een 37-jarige man, midden op de weg. Zijn tas en allerlei spullen verspreid over de hele straat. De auto van de dader werd in een zijstraat teruggevonden. Het slachtoffer is nog steeds onder behandeling, meldt de politie. Zeeuwse ouderen dreigen ernstig te vereenzamen. Uit angst voor een besmetting met het coronavirus komen ze haast de deur niet meer uit. Dat signaleren verschillende wijkraden in de armere wijken van Zeeland. En juist daar komt de coronacrisis sowieso al hard aan. Dit is een van de armste wijken in de binnenstad van Terneuzen. De angst voor het coronavirus zorgt ervoor dat veel mensen hier binnen blijven. Mensen moeten meer thuis blijven, binnen, in huis. Mensen raken daardoor meer geïsoleerd. De sociale contacten, wat eigenlijk heel erg belangrijk hier in de binnenstad is, ja, dat verliezen ze. Buurthuis De Triangel is dicht door de coronamaatregelen. Dat is jammer, want het buurthuis heeft een sociale functie. Het is toch even lekker even je bakje koffie kunnen doen, je praatje kunnen doen, de krantje lezen. Ja, nee, voor de binnenstad is dit echt wel een heel belangrijk punt voor iedereen. Ook oudere mensen is ook heel vervelend, want die zijn soms al geïsoleerd. Als je geen kinderen hebt of wat dan ook. Ja, het is gewoon heel erg vervelend dat we dat moeten horen. Angst, sociaal isolement en eenzaamheid dus in de Terneuzense binnenstad. Maar niet iedereen is bang. Ja, ik ben niet bang. Ja, tot ik het zelf krijg, hè. Het is de fraaie buitenlucht, hè, dus ik denk dat er wat mee zal vallen hier. Zijn hier veel ouderen die niet meer naar buiten durven? Ja, best wel. Ja, jongeren ook eigenlijk, ja. Die niet naar buiten durven meer? Ja. En u? Ja, ik doe thuiswerk, dus ja. Vraag is wat er aan die eenzaamheid kan worden gedaan. We hebben ook al geopperd dat zeg maar, scholen, dat ze zeg maar, de ouderen kunnen gaan helpen. Of gewoon eens alleen maar om een praatje te maken. Maar wat is... Maar ook dat wordt moeilijk natuurlijk in deze tijd. Zeker, ja. Je moet af en toe eens eventjes aankloppen of eens even een praatje maken. En dan zijn ze ook weer tevreden. Hè, joh. Of je vraagt gewoon alleen even hoe het met ze is. De veiligheidsregio Zeeland reageert verbaasd op het gedrag van Belgen, die deze woensdag massaal naar onze provincie kwamen om te winkelen. Het kan niet zo zijn dat zij thuis niet mogen, dat ze dan wel in het andere land doen. Daarmee doelt Lonink op het feit dat de Belgen in eigen land niet mogen winkelen vanwege de coronamaatregelen en dus maar naar hier waren gekomen. Omdat de Belgen hier massaal de regels negeren, worden ze nogmaals op hun gedrag aangesproken. We zeggen 1,5 meter afstand, geen drukte en doe even niet aan fun shoppen. Als u een noodzakelijke boodschap heeft, omdat u dat alleen hier kunt kopen, dan is het prima, maar verder niet. De grens tussen de twee landen zal niet worden gesloten, omdat er te veel woon-werkverkeer in het grensgebied is. Een groep dierenartsen wil de damherten op de Haringvreten gaan steriliseren. Dat meldt Nieuwsuur. Omdat er te veel herten rondlopen op het eiland in het Veersemeer, worden de dieren nu afgeschoten door jagers, maar daar is veel kritiek op. De provincie Zeeland moet de proef met de sterilisatie nog goedkeuren, maar als het doorgaat, zou het een wereldprimeur zijn. In de rechtbank in Middelburg ging vrijdag de rechtszaak over de afschuwelijke zedenzaak in Waterland-Kerkje van start. Een 47-jarige man uit Aardenburg en een 44-jarige vrouw uit Terneuzen worden verdacht van het langdurig seksueel misbruiken van 2 van haar dochters
En nog meer meisjes. Een zaak die al de hele week veel media-aandacht krijgt. Goedenavond. Jarenlang minderjarige meisjes verkrachten, drogeren en uitbuiten. 11 jaar lang liet P. de minderjarige dochters van zijn vriendin misbruiken door andere mannen tegen betaling. De moeder van de kinderen is ook verdacht in de zaak, want zij werkte mee aan het misbruik van haar eigen dochters. Het misbruik van de meisjes vond plaats van 2008 tot 2019. En de oudste was pas 8 toen het misbruik begon. Justin doet nu een oproep. Geef mijn vader een zware straf. Dat mijn vader eigenlijk een compleet dubbel leven heeft gehad naast ons. Je vraagt je af hoe het kan dat zoiets in een kleine gemeenschap als Waterlandkerkje met slechts 480 inwoners zo lang onder de radar bleef. Ik ken hem alleen vanwege de garage natuurlijk en vroeger van school. En dan was het gewoon een normale vent. Juist als het over ernstige misdrijven gaat of hele uitzonderlijke zaken zoals dit, dan denken mensen natuurlijk niet snel dat dat bij hun buren gebeurt, zeg maar. Ja, niet normaal, hè? Zoiets dat mag niet kunnen, hè? Volgende week gaat de zaak verder. Burgemeester Ger van der Velde van Tholen vertrekt en werd bij wijze van afscheid getrakteerd op een carillonconcert. Natuurlijk ga je dit missen. Het is wel een bewuste keuze om te stoppen. Maar ik heb tot de laatste dag, ik werk tot aanstaande zaterdagnacht om 12 uur. Maar gewoon tot de laatste dag ga ik met alle plezier naar mijn werk. Ik heb geen hekel aan mijn werk. Tholen zal me zeker nog wel eens zien. Gewoon als ik gewoon privé nog eens denk, dan ga ik hier lekker fietsen of wandelen. Of nog eens gewoon weer een keer bij de tentoonstelling in de Meesthof kijken. Of misschien is op zaterdagmiddag nog een concertje. Tholen zit wel voorgoed in ons hart. Ja, super, dank jullie wel hè. En nog heel veel mooie concerten op dit prachtige carillon hè. En daarmee hebben we de week weer doorgenomen en bent u weer helemaal op de hoogte. Fijne avond nog.